Joet kwamen de CDA'ers op uw uitnodiging del in Asgaard om eens te zien hoe het ervoor zit. Ze vregen haar aan wanneer het voor publiek toegankelijk is. En dat er naast 1 uur nachtjende bewaker ik meest kan wenjen. Ze proberen het natuurlijk wel eens, want er staan natuurlijk wel wat caravans en er zijn wat huisjes. En je hebt natuurlijk wel eens voor mensen die dakloos zijn, die denken van nou, ik kruip erin. Ja, oké. Ja, kijk, in principe, ik geef wel eens even een plek aan iemand in ruil voor dat hij een beetje komt helpen. Illegale bewenning valt dus wel aan. Maar het maakt het al een vervallen indruk, vinden de CDA'ers. Ik wil helemaal geen oordeel aan over kunst, want ik bedoel, elke kunstenaar die heeft eigen ideeën. Maar ik vind wel als een bierterrein is en de gemeente jouwt het onder de stichting van, nou, meid je er wat moois van. Dan moet het op een gegeven moment ook een uitstraling hebben van jongens, het is mooi oproemen en iedereen is welkom en we maken er een mooi feest van. Wanneer al dat officiële openingsfeest is, vreegt het CDA nog. Op 21 juni had de zinnekeer is, zei Joet vaststelt. Terug het net aan het college, maar aan de kunstenaars zelfs te vregen. Ik vind het wel goed dat de vragen gesteld worden. En daar komen ook wel goede dingen uit. Want we zijn wel open voor wat we hier doen. Maar het was nu een beetje zo van, nou in één keer wordt dat zo de wereld in gegooid. En dan voel je je toch een beetje aangevallen. En wat vind je van het project zelf, Asgaard? Daar ben we hartstikke wierd mee. En daar moet je er voor Christen-Democraten denk ik nog wel een heksenkring bij zitten. Oh, je wordt beklommen door een poes, zag ik op stuit. Nou ja, als het door een heksenkring gaat, vind ik prima uiteraard. Over keus kan ik me net uitletten. Maar ieder zijn smaak. Als het door een